op en welkom bij de MG Crafters. We zijn hier met Max en... Jenny. Oké, vandaag gaan we Minecraft spelen. En als Jimmy even mij heel groot plezier wil doen en even praten. Ja. Hallo. Ja, ik ben Jimmy. Dit is onze eerste opname. Ja. Ja, alleen ik ben er niet online. Nogal slechte internetverbinding, want hij is nou bij iemand anders. Ja. Dus we zitten al op Skype, hij kan ook ieder moment wegvallen, dus daar moeten we even voor oppassen. Dus als je opeens iets hoort dat hij wegvalt, dan is hij weggevallen. Ik weet trouwens niet zeker als je hoort, dat is even een testje zo, als je dit hoort, dan is het goed. Als je het niet hoort, dan is het niet goed. Oh, en trouwens, Jimmy denkt nu, wat is hij aan het doen? En ik was even een deur open en dicht te doen. Even kijken als de Minecraft sound het doet. In de kist. Ja, dit is eigenlijk ons eerste filmpje. Ik heb dus eigenlijk helemaal niks te doen. Dus ik zit maar een achtergrond te maken. Ja, voor de YouTube-account. Op een YouTube-account, natuurlijk. Nee, het YouTube-kanaal is nieuw. Ja, ook goed. We moeten ook wel een profielfoto hebben, hè? Want we zijn, die zit ik nog up te doen, maar ik heb super traag internet hier. Oh ja. Ja. Even kijken. Ja, ik en Jimmy zitten op deze server. We hebben hier een... Oh, wacht. Mijn TG-blokje. Oeps. We hebben dit huis bijna helemaal zelf gemaakt. We hebben het eigenlijk van iemand... Eerst stond er zeg maar een huis zonder dak. Ja. Had de hand zeg maar een beetje opgepimpt. Er stond er zeg maar alleen maar dit zo. Zo. Ja, er stond zeg maar een trap zeg maar. Gewoon. En die hadden zeg maar even opgepimpt. Ja. Tot de hout hier zeg maar zat er iets. En de glas zat er ook nog niet in. En er zat dus echt helemaal niks in. Het enige wat hier was, hier stond de crafting. Wow. Vuil. Hier stond de crafting table en hier stond een oven. Maar die. We zijn dus samen gaan werken met de gebruiker hier. Die kan misschien ook nog wel. We hebben een overpowered huis, dat weten we mensen. Ja, klopt. En ik heb hier alle raampjes gemaakt. En dit is van hem. En ik zet heel even snel de chat uit, want dat kan heel irritant zijn. Instellingen, multiplayer instellingen, chat zichtbaar, verborgen. Zo. Dat is iets handiger. En ik ben nogal verkouden, dus ja. Ik ben even een beetje bijkletsen natuurlijk. Hè. Ik ben vorige keer, gisteren dus, ben ik in de lava gevallen. Dus ik ben al mijn stuff kwijt. Hij is drie keer in de lava gevallen. Twee keer. Boek, ja, drie keer in de lava gevallen. Ja, drie keer in de lava gevallen. Waaronder twee keer al mijn spullen kwijt. De andere keer had ik niks bij. Dus ik moet wel stokjes hebben. Je had de hele tijd super veel ijzer wat we nodig hadden. Oh, diamonds. Ik heb wel ijzer hoor. Ik heb 6 ijzer. Ja, 6 ijzererts. En 21 ijzerstaven. Ja. Hey, waar zijn mijn stokjes? Zijn die nou op? Oh ja, jullie zien al, ik heb heel veel stacks van hout. En dat komt. We hadden hier echt een overpowerde boom-dingen. En als je. Dat is overpowerde boomplantage. Ja. En dat was zeg maar zo'n 4x4 boom. Gewoon even een hele stack torfjes gemaakt en om ons huis heen te proeven. Ja. Ja. Oh, oeps. Om ons huis proeven. Ja. Ja. Maar kijk, normaal hebben wij. Of ja, nee. Ik zeg eigenlijk iets verkeerd. Even terugspoelen. Oké. Ja, we hadden hier heel veel bomen met tropisch hout. En volgens mij zit er een mot in deze... Nee, dat is zeg maar... als je een boom omkapt, dan... zeg maar een blokje hout van een boom wil kappen. En dan kap je uiteindelijk heel die boom om. Ja. Is dat een mot of is dat nou iets nieuws? Ja, dat is zeg maar een... Ik weet eigenlijk helemaal niet. Plugin of zo, weet ik wel. Nee, plugin is iets anders. Volgens mij is het gewoon een bug. Het is geen bug, daar hebben ze gewoon zo gedaan. Dat is dan gewoon een mod. Dat noem ik even een goed script. Ik ga even stokjes maken.
Oh, wacht, hier zijn mijn stokjes. Haha, ik ben gewoon blind. Nou, hoort je? Je hebt je stokjes gevonden. Zo, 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 zo. Tadaa. Oké. Open. Tadaa. Oh, ik hoop dat ik nog niet in de lava val door die stomme skeletons. Ik haat skeletons. Ik haat die echt heel hard. Oh ja, en hier is ergens onze mineshaft. En trouwens, die straal, daar is van mijn deadpoint. Volgens mij is hier ergens de mineshaft. Of ben ik al... Oh, hier. Zie je? En mineshaft is zeg maar gewoon een mijn. Als jullie dat nog niet wisten. Als je nieuw bent. Ja. Je beledigt kijkers gewoon. Oh. Ja, wat? Oké, ja, dat klopt. Sorry. Sorry als je een noob. Zie je, ik haat skeletons. Creeper, creeper, creepers. En ik kan niet weg, ik zit vast. Ik zit vast. Kom. Ja. Kom. Ja. Je moet echt rustig zijn. Steek je bed in. Ja. Heb je bed in geschikt, Max? Nee. Nee? Nee. Ik zie het. Ja. Ja, kom op. Omgekomen. Wat? Niks. Oké. Okay. Helemaal niks. Echt helemaal niks. Au. Kijk. Oh, kijk. Hier is trouwens volgens mij een dungeon. Oh nee. Hier is wel een spider spawner. En een crafting table. Ik heb jouw crafting table gestolen. Volgens mij was die van jou. Oh, ik haat jou. Oh, hier. Ah, lekker voor je. Kijk, ik was in die lava gevallen daar. Goed, hè. Ik ben ook een keer hier omlaag gevallen, in die lava. Oh nee, hier was ik in gevallen. Dus nu ben ik bang. Moment van de waarheid. Kan ik hier overheen springen zonder in de lava te vallen? Ja. No. Auw. Oh! Hallo. Och ja, ik heb... Maxi. We hebben eigenlijk nog een texture pack, maar... Oh ja, we hebben nog een texture pack, maar die werkt niet op die van mij. Ja, half eigenlijk. Ik weet echt... Oké, de eerste kijker, als die weet, in godsnaam hoe je een texture pack in de, ja, download of zo. Moet ja, downloaden? Maar, zit er een diamond of is daar gewoon een zombie? Oh, dat is een zombie. Whatever. Nou, zet dat even in de comments of zo. In de comments below? Of gewoon below. Of oftewel in de reacties hier beneden. Wow, wat is er aan de hand? Volgens mij is het gewoon een lag. Wat je hierboven in beeld ziet, Bandicam. Ja, dat zie je niet, hè, Jimmy. Lekker voor je. Oh, en daar hebben we dus al. Jimmy is even weggevallen. Kist. Misschien belt hij zo op, misschien ook niet. Anders zien we het wel. Ik voel me nou alleen. Ik voel me nou echt heel alleen. Ja. Ik ben echt stront verkouden, dat is niet normaal. Goud. Oh, ik viel bijna in de lava. What the fuck?
Oké, daar ben ik weer. De persoon die ik probeert te bereiken is momenteel niet beschikbaar. U kunt een bericht inspreken na de pieptoon. Piep, ik heb even geen zin om die te pauzeren, dus... dit is nou... Dit is, Jimmy kan het nou allemaal horen, want dit is de voicemail. En ik zit nou al vast. Want ik heb echt geen zin om nou die voicemail af te zetten. Dus ga ik ook nog niet doen. Kom op. Het verschil tussen leven en dood is hier. En de mineshaft staat in de fik. Dus waar is dat hier? Oh ja. Waarom? Oh wacht. Ik heb de drie. Oh wacht. Ik heb even dat ding aangezet. Ja, jullie hebben. Oh, oeps. Oh, dan moet ik zeker inloggen. Oh, dan zie je allemaal mijn wachtwoord en zo. Ik zet hem heel even pauze, want ik moet hier mijn wachtwoord invoeren en daar zitten geen sterretjes voor. Dus ik zet hem heel even pauze. Oh, ja, daar ben ik weer. Daar ben ik vital. Oké, ik kan anders helemaal geen Duits. En ik ben hier gewoon helemaal van niks af toegesprongen, terwijl ik helemaal niks... Oh, iron! Die ga ik dus niet pakken. Daar ligt lava. Hallo! Ik kan dus helemaal nergens naartoe gaan. Ik vind wel een... Hier ben ik ergens dood gegaan. Oh, hier. Hi. Sorry. Ik kom hier naar boven. Hé, ik ben 1 iron kwijt. Ik had 6 iron, toch? Of niet? Zo. Ik ga een kool opmijnen. Ik ga baas doen, ik ga kool opmijnen. Het is stil zonder Jimmy. Ik mis eigenlijk helemaal niet meer. Oh wacht, de voicemail van hem zijn gegaan. En ik kan het filmpje terugkijken. Dus nou weet hij dat ik hem nu mis. En waarom zou ik hem eigenlijk missen? Wat? Oh. Oh, Jimmy belt. Hoi! Ik ben nou weer. Ja. Hij is alweer. Ja, ik ben alweer. Ja, hij is alweer. Maar wel online, een beetje. Ja. Je hebt niet echt iets speciaals gemist. Ik ben alleen even dood gegaan en ik heb al mijn spullen verloren. Ja. Oké. Okay. Wat? Ik ben bijna dood, ik ben bijna dood. Weg. Ik krijg steeds berichtjes en ik wil geen bricks. En daar is een enderman! Ik wil een enderpil. Ik wil je enderpil. What the fuck? Oh, en hij is er. Zo. Trash back. Wee. So. Als Jimmy belt, dan neem ik op. Ik ga hem niet bellen of zo. Daar heb ik echt geen zin in. Sorry Jimmy, als je dit ziet. Dan heb ik echt geen zin. Oh, de mineshaft staat in de fik. Oh.
Wilco. Oh! Veel kool, heel veel kool. Oh, give me all of that. We hebben al 1 subscriber. Dat had ik net gezien. Terwijl we nog maar 2 uur online zijn ofzo. Wow, dat is echt veel hulpkool. Oh, zoveel kool heb ik eigenlijk nooit gezien. Hier is echt super veel kool, dat is niet normaal. Kool. Ik zet er kool of niet. Ik zet kool. Ik weet niet. Boeien. Ik weet niet, trouwens niet als hij nou HD filmt. Want ik heb... Ja, we zijn al een beetje van camcorders aan het kijken. Welke het beste is. Dus het kan af en toe zijn dat we opeens een andere camcorder hebben. En... De een is beter dan de ander. Deze is wel fijn. Hier is geen lag of zo. Maar ik heb net als bij Cam Studio of zoiets. Of nee, hoe heet die? Wacht. Camastia of die andere. Die ik ook heb. Ik weet niet hoe die heet. Dat is ook zo'n een, zoiets. Die is echt gewoon niet. Dat is gewoon ineens HD. En dan doe ik nog een heel faal. Ik zag iron. Ik zag iron. Dankjewel. Gisteren zat er echt een heel hard lek in. In de server. Toen kilde mobs mij niet meer en ik kon helemaal niks meer en zo. Eigenlijk moet je gewoon altijd met je zwaard rondlopen. En als je iets ziet, dan moet je... Oh, hier is een spawner. Ik heb geen toortjes. Shit. Ik ga die spawner kapot maken. Oh, spider. Haha. Oh ja, Cobwebs kan je altijd de beste met de zwaard kapot maken. En Jimmy trouwens hoor. Zijn er nou baby spinnetjes of heb ik dat nou? Zijn die dingen gewoon zo klein? Wat? What the fuck? Blijf hier. Kom op, hackspin. Die spin die heeft hacks. Hij moet geband worden. Wow. Zie je, ik zei toch hacks. Die spin heeft gewoon harde hacks. En ik zit hier alles kapot te maken en ik krijg... Nog ineens... ingots. Al die moeite, helemaal niks. Oké, ik heb heel veel draad. Ik denk dat ik zo meteen een boog ga maken. Een boog. Kijk, er is altijd een torchbuk. Draad. Kom op. Ik heb spin oog. Oh, dat is niet fijn verkouden zijn. Niet fijn verkouden zijn. Wow. Ik hoor een skeleton. Kunnen jullie dat ook horen eigenlijk? Ik vraag me daar echt af.
Ik viel even weg, daar heb ik altijd om de 10 minuten, dat was ik vergeten te vertellen. Ik val om de 10 minuten, val ik even weg. Dat is een nadeel van deze... Oh. Opnameprogramma. Ik ben er... die dingen vind ik nog rotter als ik kriek. Ik ben al level 5. Even mijn zak te pakken. Laat maar. Ik wil pijl. Hebben. Hier ben ik wel heel vaak. Ik loop gewoon rondjes hier. Zal ik hier dan? Ik ga hier gewoon naar beneden, denk ik. Ik ga hier gewoon naar beneden. En niet alleen omdat ik daar naar beneden wil, ook omdat ik een beetje hoor. En omdat er een skeleton is. Oh, hier is een skeleton. Hij is omlaag. Oh. Je hoort volgens mij echt dat ik heel erg verkouden ben. Maar ik zit vandaag pas. Dus hoor ik dat. Fabian. Deze lavapool haat ik echt. Haat ik echt met alle haat. Ik ben hier 2 keer ingevallen. En volgens mij daar ergens 1 keer. Ik ben echt doosbaar. Ik wil nu voor de 4e keer volgens mij al alles verliezen. Ik moet echt een keer op zoek naar een nieuwe man. Ik hoop dat Jimmy een keer belt nog, want anders is deze hele aflevering gewoon zonde gaan. Ik weet trouwens al dat we al 20 minuten bezig zijn. Echt, die tijd daar vliegt, dat is echt niet normaal. Dat heb ik ook op mijn eigen kanaal. Ja. Dan vliegt de tijd als een gek. En de mineshaft staat weer in de fik. Ben ik nou gewoon een rondje gelopen? Ziet er precies hetzelfde uit. Oké, die ziet er heel raar uit. Ik denk dat hier iets is. Ik heb echt een heel sterk gevoel dat hier iets is. Blijkbaar niet. Hoi. No. Hier is een creeper. Blijkbaar. Daar. Ergens. Ik ben hier al eens geweest, hè? Ja. Volgens mij ben ik hier overal in die cave al eens geweest. Ik ben alleen maar rondjes aan het lopen hier. Ik kom naar huis. En ik weet niet waarom ik dan niet eigenlijk gewoon slash home doe. Dat is de loopway. En ik ben hier naartoe gegaan omdat ik iets wil vinden, maar dat vind ik niet. Ik heb nog een andere server, alleen daar is Jimmy van geband. Zonder enige goede reden. Dat is heel jammer, want daar heb ik diamonds gevonden. Dus ik heb nu een diamond sword en een diamond pickaxe. En een nether portal, waar ik dus helemaal niks mee kan doen. Dat vind ik dus heel rottig. En ik heb wel 2 diamonds, maar die heb ik niet zelf gevonden. Die heb ik... Ik had dus een diamond ore gekregen omdat ik op deze server had gevoot. Alleen die diamond ore, die was ervoor bedoeld om je land te protecten. Maar die heb ik dus omgesmolten. En 1 diamond heb ik trouwens van iemand anders gekregen. Gewoon gekregen, gewoon zonder iets. Ik moet even aan mijn neus krabben. Kom zombie.
Oeps. Wees toch stil. Wees toch eens stil. De volgende keer weet ik dat ik gewoon even mijn status op offline moet zetten en alles uit moet zetten. Ja, we moeten nog een beetje de wereld van mijn gamekanaal verkennen. Vooral Jimmy. Ik heb al één keer op mijn andere dingen gedaan. Dus, zo. Dit is van Jimmy trouwens. Dit is Jimmy's kamer. Hier. Gefarmd spul, ander spul, hout, gemijnd spul, bed. Oh, dat is niet mijn bed. Hij heeft mijn bed, jongen. Hij heeft mijn bed gestolen. Hij heeft mijn bed gestolen. Oh, dan ga ik hem. Zo met een flink woordje met ze spreken. Als hij nog komt. De kleine dingetje heb ik gemaakt. Ja, hier overal alles zit vol met torsjes. Dit huis is van Maxie. Oh, wacht. Ik ben één E vergeten bij mijn naam. Er hoort nog een E bij. En Jarno 186, dat is die andere gast die op de bovenverdieping zit. Dat is waar de huis eigenlijk van is. Hij kwam... Dat was echt grappig. Ik zat zo in een boom zo. Ik wou even hier alles kappen zo. Opeens komt er iemand aan met zijn bootje zo. Komt hier zo. Wat doen jullie op mijn eiland? En wij zo... Ja. En toen Jimmy zo... Kom bij ons intrekken. En ik zo... Nee, jongen! En toen zullen we samenwerken. Juist goed. En toen kwam hij uiteindelijk toch bij ons intrekken. Misschien doet hij ook wel eens een keer mee met een Minecraft gameplay. You never know. Maar hoofdzakelijk zijn het Jimmy en ik. Ik ga afsluiten. Bedankt voor het kijken. Subscribe, kan hier beneden. Like, kan hier beneden. Ik zal het erg waarderen. Reacties beneden op Jimmy's vraag. Ik ben die al even vergeten. Bedankt voor het kijken en ik check jullie later.